Good food, good mood. That's the spirit. Dames en heren, mesdames, messieurs, beste Belgische catering-sector. Van harte welkom op dit GoMio Catering Awards webinar. The Future of Catering, daar gaan we het over hebben. Maar met dit initiatief wil GoMio jullie, de catering, event catering, op een passende en vooral positieve manier in de spotlight zetten. Alors, mesdames et messieurs, vous l'aviez bien compris dans l'invitation, nous voici partis pour quand même un moment unique de l'année qui fait la part belle à un buzz, disons, de nouvelles ambitions, de grands projets et naturellement aussi pas mal de nouveautés. Cette fois-ci en digital, mais ne vous tracassez pas, nous en ferons une session virtuelle instructive, fascinante et, je l'espère, assez innovante pour vous. Dus dames en heren, op het menu natuurlijk de bekendmaking van die award-winnaars. We gaan ook kijken hoe het staat met die nieuwe gids die gelanceerd wordt. En we hebben boeiende gesprekken over de toekomst van de catering-sector. Jullie toekomst dus. Donc, mesdames et messieurs, n'hésitez pas à partager cette énergie contagieuse et audacieuse sur les réseaux sociaux et de faire vivre ce projet Catering 2.0. Je sais que vous avez tout dans votre ADN pour le futur. Je sais que vous êtes prêts. Wij zijn er ook alvast helemaal klaar voor. Et nous commençons ce webinaire par un entretien avec l'homme qui a toujours l'habitude de nous accueillir lors des événements GoMio. Je parle naturellement du Managing Director GoMio Belux. Bienvenue, cher monsieur Marc de Klerk. Merci Virginie. Effectivement, on va parler de catering ici, absolument, de grande cuisine, d'event catering. Wij zijn met GoMio een jaar of 7 geleden gestart met een project rond catering, omdat we vonden dat dat heel belangrijk is. Dat zijn heel veel maaltijden. Dat zijn veel mensen die werken vaak in de schaduw, les cuisiniers de l'ombre. Et on voulait les mettre un peu en exergue, parce que la grande cuisine, c'est un secteur qui est parfois un peu critiqué, mais il y a beaucoup de gens qui travaillent très bien, die daar goed werken, vaak met weinig middelen. En die hebben we al sedert 6 jaar met onze Catering Awards willen een beetje pinpointen en een mooie scoop geven. En het project is sterk gegroeid een jaar geleden, dus het loopt met al de beroepsverenigingen. En we zijn depuis 1 an, donc on a également l'event catering qui fait partie de ce projet. Et ça, c'est naturellement une bonne nouvelle. Il y a en effet pas mal d'innovation en creativiteit dans le secteur. De reden waarom u ze vandaag hier in de spotlight wil zetten. Maar ik had ook wel het gevoel in de voorbereidingsgesprekken dat u enorm uitkeek naar dit webinar zelf. Iets wat plaats had moeten vinden in maart in de Magdalena-zaal in Brussels Expo. Die Night of the Catering. Hoe voelt dit? Absoluut. Dit voelt natuurlijk dit goed aan. We moeten het positieve element bekijken. We zijn hier niet met toeters en bellen om feest te vieren, dat weten we. Mais au mois de mars, on était prêt avec notre guide et on pouvait consacrer les gens. Et on pouvait montrer, et ça c'est le but de ce qu'on fait aujourd'hui, we gaan tonen waar die sector toe in staat was. Tot de positieve zaken tot een 6-7 maanden geleden. Et surtout, dont ils seront à nouveau capables d'ici quelques mois. Voilà. Donc, ça, c'est déjà un message très positif. Alors, jetons un coup d'œil rétrospectif sur ce projet Catering 2.0. Vous aviez déjà un peu touché à cette histoire, ce début du projet. Tout à fait. Tout à fait. On avait démarré, le logo de GoMio, c'est Make Life Tasty. Et on trouve que chacun a droit à un repas sain et goûteux par jour. Dat moet niet met caviar en met truffel zijn, dat heeft er niks mee te maken, maar een goede, gezonde maaltijd op elk niveau is ontzettend belangrijk. En wij willen de sector in een positief daglicht brengen met die awards, waar Willem straks trouwens veel meer over gaat vertellen. Als we dan gaan kijken naar de sector op zich, de catering-sector, jullie werkten altijd met een magazine. We schuiven nu naar upgraden, naar een gids. Kan u daar wat meer over vertellen? Absoluut. Wel, de cateringgids die bestond in de maand maart. Ce guide existait. On va le sortir online, mais on va en prendre un cahier dans le guide des restaurants qui sort le 13 novembre. Qui sort le 23 novembre. Voilà, avec tous ces changements zou je het nog verkeerd zeggen.
Maar in ieder geval, daar staan heel wat mooie adressen in van goede locaties om feesten te houden en dergelijke meer. Dus het is wel een mooi product en we wouden er echt mee buiten komen, nog eens om te tonen waar die sector toe in staat is. Et le secteur a vraiment réagi d'une façon extrêmement positive, qui a dit voilà, on ne nous a pas oubliés, on n'a pas facile pour le moment, mais à un moment donné, ça ira mieux. Parce que quand on est en crise, als je in een crisis bent, denk je altijd van dit gaat nooit meer over. Zoals in een oorlog, dit gaat nooit meer over, dat is fout. Ik ben heel blij dat de hoofdeconoom van de grootste bank van het land, BNP Paribas Fortis, dat Koen Deleuze hier gaat komen, zijn licht laten schijnen over de zaak. Maar après la pluie, il y aura à nouveau le beau temps. Le soleil. Oui. Tout à fait. Dus goed nieuws. In de reguliere restaurantgids eind november wordt er een hele cahier ook een stukje upgrade, inderdaad, om dat toch eens heel breed, omdat onze gids, onze restaurantgids, heeft een oplage van meer dan 20.000 exemplaren, plus de 20 000 exemplaires en Belgique, c'est beaucoup. Et donc ça veut dire que beaucoup de gens vont quand même être confrontés et vont réfléchir un peu et penser à tous ces gens qui, tous les jours, dans l'anonymat, ce ne sont pas des Peter Gossens, ce ne sont pas des Yves Montaigne, etc., de David Martin, mais ce sont des chefs à part entière qui se battent et il faut qu'on leur donne les moyens de se battre valablement. Voilà, we halen ze uit de schaduw, we zetten ze in de spotlight. Absoluut. Niet alleen nu, ook in de toekomst, want ik heb het gevoel dat u wel positief bent over de toekomst. Quelles sont pour vous les priorités et quel serait votre dernier message positif, votre message clé? Eh bien, nous sommes actifs comme consultants dans le secteur. We zijn consultant in de sector. We hebben een heel mooi pilootproject gedaan met Aramark in 5 instellingen. Die waren goed uitgekozen, want we hebben echt, we waren verrast door het resultaat. We hebben dan nog een primus inter pares qui va recevoir son trophée tout à l'heure. Willem vous parlera de ça. Mais donc cet aspect de consultant avec des Chinese walls par rapport aux awards qui sont attribués via les associations professionnelles qui sont nos partenaires depuis le début. FCCWB pour la Wallonie en de 5 instellingen in Vlaanderen, plus dan de event catering instelling. Dus dat is allemaal, ja, het maakt een mooi geheel en het boeit ons nog altijd. Duidelijk een mooi voorbeeld van Never Waste a Good Crisis. Beste Mark, ik wens u een goede gezondheid en nog heel veel succes. Dank je wel. Hetzelfde voor jou, Virginie. Hetzelfde voor jou. Tot binnenkort. Gesprek. Het is duidelijk, dames en heren, bij Goemio staan vooral de mensen en het lekker eten natuurlijk centraal. Voor u is dat top hospitality en lekkere gerechten aan die klanten kunnen leveren. Vandaar ook dat Goemio vandaag betekenisvolle, innovatieve cateraars in de spotlight wil zetten. En daar nu meer over. Eh bien oui, mesdames et messieurs, les premiers jalons de ce webinaire Goemio sont d'ores et déjà posés. Il est temps de passer à la remise des awards. Et ces 5 awards seront remis par des partenaires, commentariés par les membres du jury. Ik geef dus heel graag het woord aan de wedstrijdjury, namelijk de heren Willem Assaert en Michel Jonet. Samen met de partners die de awards zullen uitreiken. Bitfood hebben we Ecolab, Bonduel, Rational en Renui. Les voici. Proficiat aan de winnaars van deze prijs. Jullie mogen terecht fier zijn. Een goede klantenrelatie houdt in samen fijne momenten te kunnen delen. Helaas, omwille van de gekende omstandigheden, is dit nu niet meer zo evident. Desondanks willen we jullie heel graag deze fles met heel veel plezier aanbieden. Als Bitfood zijnde zijn we heel tevreden om partner te mogen zijn bij G&M. De Catering Award is een mooie erkenning voor onze sector. Het is duidelijk dat onze grootkeukens meer en meer streven naar een nog betere en nog hogere kwaliteit. Een heel mooie tendens. Doe zo verder en zorg voor elkaar. Een voedselbibliotheek. Daarmee behaalde het Jan Yperman ziekenhuis in Yper deze award. Jan Yperman trouwens is een fusie van 3 regionale ziekenhuizen. Maar wat is een voedselbibliotheek? Wel, het woord zegt het zelf. Het is een voorraad aan verse gerechten en voedingscomponenten. Die worden permanent zorgvuldig beheerd en aangevuld in dienst van de klant. De klant kan in principe zijn menu zelf uit de voedselbibliotheek samenstellen. Sfeercreatie en een gastrologische aanpak,
Daar draait het rond in Zilversterre. Dat vormt een onderdeel van het woon- en zorgcentra De Foyer in Gent. Een chef van Aramark kiest hier voor een gastrologische aanpak met selectieve smaaksturing. En via een app kunnen kinderen online bijvoorbeeld volgen wat hun ouders hebben gegeten of welke zorg ze hebben gekregen. Pour le confort haut de gamme accordé aux patients, la qualité des soins et des services, à travers un coaching constant du personnel, allant dans le respect, le dialogue et la convivialité envers les résidents au travers de nombreuses activités. Il s'agit de l'award sur la responsabilité sociale des entreprises. Le secteur du catering et des grandes cuisines a un impact souvent sous-estimé sur la durabilité, que ce soit en termes planète ou en termes humains. Ecolab est particulièrement fier de pouvoir remettre cet award parce que ces valeurs sont également les nôtres. Elles sont figées dans notre ADN en tant qu'entreprise, mais également en tant que partenaire et grâce à notre travail avec nos partenaires. Donc, ensemble, on veut rendre le monde plus sûr, plus propre, plus sain. En de winnaar zijn voor Nederlandstalig eigen beheer UZ Leuven. Het UZ Leuven verbruikte tot voor kort jaarlijks 4 miljoen plastic lepeltjes. Goed voor 5 ton afval. In de plaats kwamen herbruikbare lepeltjes gemaakt van hernieuwbare en gerecycleerde materialen. Zo werd de ecologische voetafdruk aanzienlijk kleiner. Een belangrijke bijdrage in een wereld met minder afval. Nederlandstalig uitbesteed, Belgo Catering voor Bank de Groef Peterkamp. In-company farming, al van gehoord? Wel, om de afstand tussen plaats van productie en consumptie zo kort mogelijk te maken, zorgde chefs van Belgo Catering samen met het management van de Bank de Groef Peterkamp op de hoofdzetel in Brussel voor een moestuin en kweekkasten waar men zowel kruiden als microgroenten kweekt. Het besef over de oorsprong en de duurzaamheid van producten wordt zo aangescherpt, wat ook in het dagelijks privéleven kan inspireren. Et le vainqueur francophone est TCO Service Louvain-la-Neuve. Pour avoir été la première entreprise de catering à avoir été certifiée Bio-Certicis. La politique générale de l'entreprise travaille au maximum en circuit court et bio. Elle œuvre actuellement sur la mise en place d'un système de management environnemental, EMAS, la norme la plus exigeante au niveau européen. Proficiat voor de winnaars. Het is een award voor specifieke acties rond voedingskwaliteit en specifieke diëten. Dus Bonduelle Food Service probeert plantaardige voeding toegankelijk te maken voor chefs, smaakvol voor gasten en in elk foodservicekanaal aan te bieden, dus ook in de catering. En we merken dat catering toch wel meer vraag heeft tegenwoordig naar veggie en vegan maaltijden, naar gezonde voeding en daarom zijn wij partner van de Goemio Catering Awards. En de winnaars zijn Nederlandstalig eigen beheer, zorgbedrijf Ter Duinen, Nieuwpoort. Keuzevrijheid in de gerechten. Leuk op een restaurant en ook fijn in het CM Zorgverblijf Ter Duinen in Nieuwpoort. Diëtisten zorgen voor de samenstelling van gevarieerde buffetten met ook een speciaal dieetbuffet, waarop alle meest courante diëten voorkomen. Zo kunnen de bewoners naar eigen inzicht, smaak en behoefte een persoonlijk dieet samenstellen. En nog dit. Het Zorgverblijf won eerder in 2018 een award voor het thema relatie met de klant. Franstalig Domein de Nieuwezee, Mutualité Chrétienne. Ce site
dépendant des mutualités chrétiennes, travaille sur la revalidation de patients en court et long séjour. Une grille des menus de la semaine est remplie en collaboration avec la cuisine et les services diététiques. Pour bien se revalider, il faut bien manger. Au domaine de Nivesé, on y mange bien. Les experts Goemio ont testé la qualité de la cuisine. Proficiat aan de winnaars. Deze award wordt toegekend aan instellingen die het verschil maken tussen de combinatie van out-of-the-box denken en moderne technologie. Wij zijn zeer verheugd om partner te mogen zijn van de award Innovatie en Originaliteit. Innovatie is voor Rationaal sinds het begin een kernwaarde. Wij geloven namelijk dat enkel met innovatie we vandaag oplossingen kunnen bedenken voor de uitdagingen van morgen, om zo steeds een nieuwe standaard te creëren. En de winnaars zijn Nederlandstalig eigen beheer AZ Groeningen Kortrijk. Met de bistro heeft AZ Groeningen in Kortrijk een eetgelegenheid waar je de sfeer van ziekenzorg even helemaal achter je kan laten. Nochtans sluit de bistro naadloos aan op de typische faciliteiten die zo'n zorginstelling nu eenmaal biedt. Design, beleving, functionaliteit, sfeerschepping en productaanbod geven aan dit free-flow restaurant een sterke identiteit en zorgen voor een positieve vibe. Nederlandstalig uitbesteed, UZ Gent, Sodexo. In het UZ Gent zorgt Sodexo zowel voor de maaltijden overdag als 's nachts. Tot voor kort kregen de medewerkers met nachtdienst, ongeacht of ze dat wensten, dezelfde broodmaaltijd met een wekelijks wisselend aanbod, waarbij ze geen keuze hadden. Sinds vorig jaar kunnen ze, indien gewenst, via een digitale tool hun maaltijd vooraf zelf samenstellen en bestellen. Die innovatie leverde een grotere tevredenheid op en zorgde voor een beter beheer en werkt kostenbesparend. Franstalig, Résidence L'Aurore à Charleroi. Ils ont gagné à cause d'un concept innovant, c'est-à-dire la production de produits en texture moulée. Cela permet de garder le caractère visuel, le caractère organoleptique, la texture et aussi la qualité. Cela permet également à cette entreprise Duo Catering qui a développé le projet de pouvoir lutter contre la dénutrition des patients. Gefeliciteerd aan alle winnaars. Renewi is partner van deze award omdat we enerzijds dagelijks bezig zijn met waste management, afval inzamelen en anderzijds afval verwerken en een tweede leven geven. Daarnaast staan we samen met de cateraars voor een grote uitdaging. Vanaf volgend jaar moet organisch afval uitgesorteerd worden. En de winnaars zijn Nederlandstalig eigen beheer, WZC, Meerminhof, Mortsel. Alleen ga je sneller, maar met meer raak je verder. Met die gedachte bepaalde het woonzorgcentrum Meerminhof in Mortsel zijn doelstellingen om voedselverspilling te verminderen. Iedereen werd erbij betrokken. Om 2 jaar later vast te stellen dat men samen 20% minder voedsel verspilde. En daarbij helpen ook rondscharrelende kippen en 2 varkens. Nederlandstalig uitbesteed, DME met Winnow-programma van ISS. Om de voedselafvalberg te verminderen implementeerde ISS op eigen initiatief het Winnow-systeem in de keuken van de DEME-groep in Zwijndrecht. Daardoor wordt al het voedselafval voortaan gewogen en automatisch gefotografeerd. En aan de hand van al die rapporteringen werd een actieplan opgesteld met als resultaat 30% minder voedselverspilling. Frans uitbesteed, Résidence La Knipgen van Sodexo.
Dès son arrivée sur le site, le personnel est formé au tri des déchets dans le cadre d'un programme stratégique transversal élaboré en collaboration avec le CPS d'Arlon. Proficiat aan alle winnaars. Waouh, bravo à tous ces lauréats. Félicitations. Je crois quand même qu'on peut parler d'un très bon cru pour cette 4e édition des Awards de cuisine collectivité. Tout à l'heure, nous allons jeter un coup d'œil sur les Awards Event Catering. Mais d'abord, je voudrais parler avec vous du futur. Niet alleen met jullie over de toekomst spreken. Nee, we hebben ook een fantastisch panel hier in deze GoMio studio. Ik stel ze graag heel kort alvast aan u voor. De heer Luc van Averbeke, UZ Leuven. Ook welkom de heer Stijn Crombé van Aramark, van Kompas, de heer Bart Matthijs en ook onze journalist, culinair journalist Willem Assaert. Van harte welkom, heren. Misschien is het ook wel interessant dat jullie zelf even toelichten waar jullie mee bezig zijn, wat er vooral in de voorbije periode, ik denk aan de lockdown en die post-covid-periode, zich allemaal heeft afgespeeld. Beste Luc, ik geef graag het woord aan u. Ja, ik ben dus al 42 jaar in UZ Leuven aan de slag, waarvan 30 jaar als diensthoofd van de facilitaire dienst. Dat is voeding, schoonmaak, linnen, beroepskledij en groendienst. Wij doen dus vooral serviceverlening, wat men soms de soft facilities noemt. Ja, ik hoef u niet te zeggen dat de ziekenhuizen in de frontlinie van de corona-oorlog hebben gestaan en dat wij dan als logistieke diensten daar de ondersteuning hebben moeten bieden, die toch ook wel bijzonder belangrijk is. Van schoonmaak over voeding, ingepakte voeding, mensen die op die diensten staan, de juiste voeding geven, af en toe eens iets origineels geven, een fruitslaatje geven. We hebben daar heel veel attenties gegeven. Kledij en maskers was een apart verhaal. We hebben 5000 maskers gestikt toen we hoorden dat er tekorten waren. Daar zijn we ook mee bezig geweest. En eigenlijk nog een anekdote, we zijn overspoeld geweest met schenkingen, vooral paaseieren. 3 ton paaseieren zijn geschonken en wij moesten dat dus distribueren op een gezonde manier aan alle diensten en al de medewerkers. Dus dat op zich was toch ook wel eventjes logistiek niet gemakkelijk. Nu, ik zie ook een grote glimlach, terecht. U heeft zo net een award gewonnen in maatschappelijk verantwoorde ondernemen eigen beheer. Hoe voelt dat? Ja, dat is natuurlijk een ondersteuning van wat we doen, want dit zijn nieuwe zaken waar we mee bezig zijn en het is toch een bijzonder eer om door externen die dat toch op een objectieve manier bekijken, om daar deze steun te krijgen. Dat zal een ereplaats krijgen in de bureau. Dat horen we graag. Beste Stijn, krijgt jullie award voor relatie met de klant ook zo'n mooie plaats? Absoluut. Die staat bij ons in de gang. Als iedereen binnenkomt, die gaat eerst de GoMio Award zien. Nu, ik denk inderdaad dat het ook heel fijn is om te horen, hè, dat in die categorie relatie met de klant Zeer zeker. Aramark aan de haal gaat met die award. Misschien kan u zelf ook zeggen wat uw functie is en vooral hoe dat u vanuit die functie de voorbije maanden COVID-periode ervaren heeft. Dank u wel. Ik ben de CEO van Aramark Belux. Wij hebben de afgelopen 6 maanden zeer hard gewerkt aan 3 duidelijke objectieven. Dat was de zorg voor onze medewerkers, zorg voor onze consumenten en zorg voor onze klanten. En gedurende 6 maanden hebben we die aspecten blijven voor ogen houden, maar heeft dat heel hard gefluctueerd. Dat heeft zich geuit in het oprichten van crisiscellen, veel communicatie met onze klanten. Een aantal protocols zijn eruit gekomen en voornamelijk heb ik gezien dat gedurende die 6 maanden binnen uw organisatie heel wat mensen opstaan die je daarvoor niet had geïdentificeerd als een talent. En dat geeft ons heel wat perspectief voor de toekomst. Want dat betekent dat iedereen is geslagen door COVID, maar door het enthousiasme dat er nu ontstaat, zien we een heel duidelijk toekomstperspectief. En daar zijn we heel blij mee. Ja, inderdaad, daar mag je ook heel blij mee zijn dat die energie en die talenten van die medewerkers naar boven komen. Beste Bart, is dat ook iets wat u bij Kompas zo ervaren heeft? Hoe heeft u de voorbije 6 maanden
ervaren als CEO van Kompas? Klopt, een beetje zoals Stijn net komt te vertellen. Wij hadden eigenlijk een focus op 3 verschillende pijlers. Een eerste was de veiligheid van onze medewerkers, klanten en onze consumenten. Ook wij waren actief in de frontline, in de zorgsector. En daar was het wel belangrijk om onze mensen daar goed in te ondersteunen. Een tweede focus, net zoals vele bedrijven, wat kunnen we doen om onze cash-situatie zo snel mogelijk veilig te stellen. Naar een toekomstperspectief is het belangrijk dat je ook die crisis gezond en wel doorkomt. En een derde pijler, we zijn heel snel vanaf midden maart gestart met te denken over het nieuwe normaal. Hoe zien wij onze business evolueren en dan voornamelijk in bedrijven en instellingen. Hoe gaan we daarmee om? Moeten we verschillende concepten ontwikkelen? Onze business is heel erg aan het veranderen en we zijn daar heel snel mee gestart. Vandaag zijn we klaar om de markt op te gaan met nieuwe concepten die corona-proof zijn, die rekening houden met de nieuwe normaal. Nieuwe normaal, of zoals ze zeggen, elk nadeel heeft zijn voordeel. Absoluut. Beste Willem, u als culinaire journalist, heeft u dat ook ervaren? Wat heeft u zien veranderen de voorbije periode? Wel, ik heb vooral samenhorigheid gezien binnen de horeca. Om het probleem samen aan te pakken. Ik zit zelf bij zo in een vereniging van mensen ook die allemaal in de horeca actief zijn. En niet als chef of als maître of sommelier, maar wel. De horeca is natuurlijk afhankelijk ook van heel wat andere diensten. En die mensen hebben de koppen bij elkaar gestoken. En op die manier proberen wij ook de problematiek in kaart te brengen en ook onze steun te betuigen aan de sector. In eerste instantie hebben we getracht om zoveel mogelijk, zo snel mogelijk die sector terug open te krijgen. Nu is het vooral de sector open te houden natuurlijk, met de nieuwe maatregelen die er mogelijk aankomen. Maar vooral de solidariteit is mij opgevallen en dat is natuurlijk ook hoopgevend naar de toekomst toe. Ja, absoluut. Solidariteit, samenhorigheid. Die maatregelen die waarschijnlijk ook nog zullen veranderen de komende weken, maanden. Dan pingpong ik even terug naar Aramark, want jullie zijn een samenwerking aangegaan met Gomio. Beste Willem, u heeft daarvan ook net een pilootproject achter de rug. Klopt dat? Heb ik het juist voor? Ja, dat is natuurlijk in de pre-coronatijd opgestart. De bedoeling was om samen met Aramark hebben wij gedurende 8 maanden een aantal woonzorgcentra gaan bezoeken in verschillende sessies om de kwaliteit van de maaltijden te gaan controleren, inspecteren, maar vooral vanuit een positieve approach. Om te zien wat krijgen de bewoners in die woonzorgcentra. En we hebben dat gedaan stelselmatig, natuurlijk in overleg, steeds ook met de directie, met de chefs ter plaatse, met de medewerkers, ook altijd aangekondigd. En de bedoeling was vooral te zien van, kijk, waar kan het beter, waar zitten de learnings, omdat we natuurlijk werken in verschillende plaatsen. En je kunt van elkaar altijd leren. Hè. En we hebben 5 woonzorgcentra in het eerste project bezocht. Sint-Lucia in Turnhout, Solidariteit voor het Gezin in Gent, Triamant in Zottegem, De Meers in Waregem en dan de Ceder aan de Leie met ook de Vlinder in Harelbeke. Uiteraard na elk bezoek volgde een verslag, een rapportering met vooral ook wat kan er beter, wat is er goed. En na afloop heeft natuurlijk Aramark er ook een lijvig verslag over gekregen. En wat opviel is natuurlijk dat het niet alleen altijd een verhaal is van mensen en middelen. Dikwijls men zegt het komt altijd neer op het budget. Dat is natuurlijk waar, maar we zagen ook dat het vooral ook toch het persoonlijk engagement van die mensen zeer belangrijk is, het aansturen. En dat die ook eigenlijk wel heel blij waren met het feit dat er ook van buitenaf bezoek kwam. Ze zagen dat niet als een controle of een inspectie, maar wel duidelijk als een motivering. En dat was ook voor mij dan toch ook heel interessant om eens te kijken hoe dat in die woonzorgcentra er met man en macht gewerkt wordt om die mensen die daar dag in dag uit toch verschillende maaltijden moeten krijgen, om die goed te verzorgen. Hoe zien jullie de toekomst? Luc, jij? Wel, we spreken over het nieuwe normaal, maar ik zou liever spreken van een tijdelijk abnormaal, omdat ik toch hoop dat we terug naar het oude normaal zullen teruggaan. Ik denk dat we op korte termijn proberen we onze klant, en mijn mensen waren ook bijzonder enthousiast als we terug konden opengaan, als we mensen terug een tas koffie kunnen bezorgen die het nodig heeft, die een halve dag in een ziekenhuis verschillende onderzoeken moet hebben. De eerste stap was sluiten en nu hebben we gelukkig terug kunnen open doen. We hadden een heel mooie saladbar, hebben we eventjes moeten sluiten, zijn we terug opgestart met tangen, 1 per persoon. Dus we proberen zoveel mogelijk die klant
terug te winnen, alhoewel dat we nog ver van elkaar moeten zitten en minder capaciteit hebben. We hebben minder klanten, maar we hebben meer werk. Dat is eigenlijk hetgeen dat wij hebben vastgesteld. Ik stel ook vast dat er enorm veel creativiteit is. In de volle crisis moesten wij mondmaskers inpakken, moesten oppassen dat die niet werden gehamsterd, want dan gingen zeker tekorten zijn. We hebben die ingepakt op een charcuteriemachine, we hebben die verdeeld via snackautomaten met een beperking van eentje per dag. Die creativiteit die ik gezien heb, je ziet twee snelheden en dat psychologen hebben daar een kluif aan. Wanneer er een crisis is, zijn er mensen die verstarren en er zijn mensen die ongelooflijk creatief te velde gaan. Ik heb dat in horeca ook gezien, om eventjes naar een andere sector waar dat bepaalden gewoon zeggen ja het gaat niet, maar waar de anderen met meeneemmaaltijden zijn gestart en met Pasen enorm veel omzet hebben kunnen genereren. Dus ik denk dat je die twee snelheden, en wij hebben dat ook gezien bij ons mensen, en dat vraagt toch wel wat aandacht om daarmee bezig te zijn. Ik denk dat die creativiteit en die zorg voor de klant, dat zo wat het belangrijkste is en dat voor de nabije toekomst iets is dat we moeten terugwinnen. En het vertrouwen. Ja, Luc, als ik u zo hoor, dan heeft u het over twee paden die we bewandelen. Parallel één, ja, in een positieve richting, versnelling van bepaalde trends. Anderzijds misschien ook bepaalde dingen waar we volop mee bezig waren, op aan het inzetten waren, die ondergesneeuwd geraken. Ja, het is zo dat duurzaamheid is toch wel eventjes naar de achtergrond verschoven. Laten we zeggen dat we geen plastics meer hadden die niet composteerbaar waren, maar dat we dan in één keer alle plastics hebben moeten kunnen vastkrijgen, slaatjes terug inpakken. Dus ondergesneeuwd is misschien een fout woord, gezien de hete zomer is het een beetje weggesmolten. Maar ik denk dat we mogen niet vergeten dat de spijbelaars van vorig jaar, die zijn er ook nog altijd met hun ideeën dat er toch iets moet gebeuren aan de planeet. En ik denk dat we dit zal nu versneld terug moeten opgenomen worden en onze klant zal dat ook eisen. Ik denk vooral dat daar communicatie met de klant belangrijk is. Als je morgen een kleiner stuk vlees geeft, dan krijg je klachten. Als je dat uitlegt waarom en hoe, dan krijg je fans. Dat maatschappelijk verantwoord ondernemen zit er heel duidelijk in. Als ik kijk bijvoorbeeld Stijn en Bart, welke ideeën hebben jullie? Welke trends hebben we versneld zien gaan door deze gezondheidscrisis? Ik kan zeker bevestigen dat een aantal aanwezige trends dat die door deze crisis heel hard versneld zijn. Digitalisatie is daar zeker eentje van, maar ook het TKW-aspect, het lokaal en het gezond produceren is zeker aanwezig. En onze taak is om daar versneld op in te spelen en klaar te zijn tegen dat de crisis ooit gaat gedaan zijn. Maar het is zeker en vast zo, aanwezige trends zijn versneld door deze crisis, absoluut. Een sector die daar heel creatief mee kan omgaan? Ja, daarbij komende, ik had het daarnet al gezegd, moeten we er rekening mee houden. Flexibiliteit wordt sleutel. Homeworking zal een belangrijk aspect worden in bedrijven. Met volumes dat gaat op en neer gaan. Dus het wordt heel belangrijk dat we nadenken van hoe kunnen we onze mensen, onze medewerkers flexibeler inzetten dan ooit tevoren. Dat wordt heel belangrijk. De verschuiving van een gesubsidieerde old-fashioned catering naar een commerciële catering zorgt er ook voor dat we heel erg aan het schakelen zijn en onze mensen opleidingsplannen aan het voorleggen zijn, hoe ze met die nieuwe commerciële wereld omgaan. Ja. Beste Willem, ik hoor heel veel trends die versneld zijn, flexibiliteit, het thuiswerken. Hoe ervaart u het als journalist? Wel, ik zie de bedrijven die hoog inzetten op innovatie, dat die ook sneller uit de crisis zullen geraken. Dat is een evidentie. En dat is ook bemoedigend natuurlijk, want er zijn altijd meer conservatieve krachten die denken dat het allemaal wel op zijn beloop zal verder gaan. Maar natuurlijk, niks is minder waard. Degene die vandaag de dag niet zijn rug recht en een tandje bijsteekt, die zal er moeilijk uit geraken. Dus dat is een positieve noot uiteraard. Ja, klopt. En je zag vroeger een ontwikkeling van een bepaald restaurantconcept, dat duurde makkelijk 6 maanden tot een jaar. Als ik zie wat we vandaag een maand, 2 maanden ontwikkeld hebben, ook dankzij onze medewerkers die daar top in zijn, dat maakt het maar fun en spectaculair. Absoluut. Het heeft ons een beetje die extra drijfkracht gegeven, waarvan we misschien soms niet allemaal wisten dat we hem in ons hadden.
Stijn, ik heb u ja zien knikken. U had het daar juist ook al over die talenten. Daar valt die creativiteit onder. Absoluut. Hoe zou u dan? Is het nieuwe normaal of het tijdelijk abnormaal? Nee, ik denk de mens staat centraal in deze crisis. En mensen die zich oprichten en hun talenten tonen, dat is de toekomst. En ik denk dat we daar hard moeten op inzetten. Ik ben ook zeer blij dat Gomio dit project heeft geciteerd. En dat ze de kans geven om weg te stappen van hun normale projecten, dat is gastronomie, en dat ze ook de woonzorgrestauratie ook eens in de kaart brengen. Dus dat is top om dat te mogen horen. Hoe zien wij de toekomst? Per segment. Ik denk dat het duidelijk is dat hospitalen, daar gaan we in de restauratie op 100% blijven. Dat gaat onverminderd doorgaan. Seniories zien we nu, vallen we terug tot ongeveer 70%. En dat is omdat de publieke restauratie in de seniories niet open is. Wij verwachten dat dat tegen 2021 terug mag opengaan en dat we daar terug stijgen naar 80-90%. Echter, de bedrijven, daar gaan we denk ik permanent schade hebben. Of ja, schade is misschien een te groot woord, maar gaan we toch permanent een impact hebben. En zien we dat de telework wordt het nieuwe normaal. En denk ik dat wij tot 60, 70 of mogelijk maximum 80% van het originele gegeven gaan terugkomen. En de tendens bij scholen bijvoorbeeld? De tendens bij scholen is minder ons. Wij zijn minder actief in dat segment. Ik denk dat Bart daar beter kan op inpikken. Maar omtrent de bedrijven, wil ik nog even zeggen, we proberen die 20% dicht te vetsen met nieuwe concepten. En dat zal de grote uitdaging zijn voor de volgende jaren bij ons. Ja. Absoluut, dankjewel. Ja, Bart, we hadden het er al over in ons voorbereidingsgesprekje. Die scholen, hoe ziet u bepaalde veranderingen? In scholen moet je een onderscheid maken tussen het lager onderwijs en de kleuters en dan het secundair en hoger onderwijs. Wij vermoeden dat het lager onderwijs en kleuters vrij stabiel zal blijven, maar wij zien wel een verschuiving in het secundair en het hoger onderwijs van een old-fashioned catering-omgeving naar een retail-omgeving. Er zal veel meer gesnakt worden. Kinderen, die populatie, ziet dat net iets anders dan in het oude normaal. Om daar even op terug te komen. In de zorg denk ik absoluut, het oude normaal zal wel terugkomen. In bedrijven wordt het echt wel een nieuwe wereld. Ook die verschuiving van een gesubsidieerde catering gaan we echt naar een retail-omgeving waar we nadenken over oplossingen bieden om maaltijden mee te nemen naar huis als mensen telewerking doen. Dus daar gaan we echt wel een totaal andere wereld tegemoet gaan. Ja. Als we dan zouden kunnen afsluiten met een positieve noot, beste Willem, ik ga misschien met u beginnen. Wat zou u onze kijkers nog kunnen meegeven, willen meegeven? Wel, dat het vooral veerkracht is, creativiteit, dat komt altijd in elke crisis natuurlijk aan bod. Degene die zich het best aanpast aan de omstandigheden en degene die denk ik ook het meest positief kijkt naar de toekomst toe, die zal ook de beste resultaten halen en die zal er ook het sterkst uit voortkomen uit deze crisis. Daar ben ik van overtuigd. Hebben jullie, beste heren, nog een tip voor de collega-kijkers om op een positieve noot te eindigen, want dat is ook wel de bedoeling van vandaag. Onze medewerkers zijn altijd centraal geweest en dat zal nog belangrijker worden dan ooit tevoren. Zij maken het verschil op het terrein en ik deel ook de mening, ik vind het schitterend om te zien hoe de medewerkers met die crisis omgaan. En ik hoop dat ook de consumenten veel meer inzichten daarin krijgen en ook onze mensen veel meer waarderen voor de superjob dat ze doet. Dat is de mooiste métier van de wereld. Wel, dat is ook heel mooi gezegd, heel mooi verwoord. Ja. En dat kunnen we alleen maar bevestigen. Het is inderdaad een prachtige métier waar wij in actief zijn. En de toekomst is er wel hoor. Het komt ooit wel terug goed. We gaan even geduld moeten hebben. Maar de catering is verre van over en out. Integendeel, er is een mooie toekomst die voor ons klaar ligt. Maar het gaat over mensen, maar het gaat ook over de toekomst. En ik denk dat wij een grote verantwoordelijkheid hebben om nu de basis te leggen. In mijn vakantie heb ik nog meer kunnen lezen dan anders. En in één woord is mij bijgebleven, dat is kathedraaldenken. Dat betekent dat je dus eigenlijk de basis legt voor de toekomst die wij waarschijnlijk niet meer gaan meemaken. En daar is het ook zo dat elke kleine stap op vlak van duurzaamheid, lokale producten, seizoensproducten, minder vlees, dat wij daar een verantwoordelijkheid hebben om dat uit te leggen aan onze klant, om die stappen te zetten, ook al is dat moeilijk. Maar die kleine stappen die we nu zetten zijn heel belangrijk voor de toekomst.
Oké, dankjewel hier. Ik denk dat het duidelijk was. Kathedraal denken, vooral ook geduld hebben en erin blijven geloven. De mensen centraal stellen die creativiteit en talent hebben getoond. En dat alle dankzij jullie. Ik wil jullie ook bedanken voor dit zeer inspirerend gesprek en nog heel veel succes wensen. Ja, dank u wel. Met het project Catering 2.0 breidt Gomeo ook het gezichtsveld uit, want aan de cateringactiviteiten van de zorgsector, instellingen en het bedrijfsleven wordt nu het boeiende en bloeiende segment van events toegevoegd. Catering, events en feestlocaties. Ik heb dus ook het genoegen om in deze Gomeo-studio de Director of Operations Gomeo bij mij te hebben, de heer Frank Kops. Beste Frank, welgekomen in deze zeer mooie Gomeo-studio. Okay. Alors parlons peut-être de ce secteur événementiel que vous avez rajouté. Pourquoi et surtout, je crois que les gens qui nous regardent se posent la question, comment s'est passée la sélection? Hoe hebben jullie die selectie gemaakt om te bepalen wie er toegevoegd werd in dat segment events? Ja, we hebben dus 2 verschillende selecties gecreëerd in deze nieuwe cateringgids 2.0. Allereerst een selectie van de betere eventcateraars. In deze selectie was het belangrijk dat het gaat over eventcateraars die op een externe locatie actief zijn en eigenlijk het merendeel van hun activiteit ad hoc uitvoeren met een niet blijvend karakter. De selectie is gemaakt, een beoordeling door experten, onze inspecteurs en onze reviewleden, na een onderzoek dat we telkens gedaan hebben op basis van hun expertise. En ze is uiteraard nog niet volledig, maar het is al een zeer, zeer bijzondere selectie geworden. Daarnaast, als tweede selectie, hebben we gekeken naar de betere eventlocaties. Eventlocaties en feestzalen. Het belangrijkste punt bij die selectie was het beschikken over een eigen chef en keukenteam. Het zijn dus niet de locaties met top cateraars, maar echt een eigen chef, laat ons zeggen, een chef Gomeo-waardig, die gerechten van het Gomeo-niveau kan brengen en die dat dan ook serveert op zijn eigen locatie. De nadruk bij deze zaken ligt hem in het feit dat ze het merendeel van hun business moeten doen op de locatie zelf. Ja, dus echt die in-house. Ja, die in-house, ja. Een ander leuk iets dit jaar was een kookwedstrijd waarbij jullie op zoek gingen naar de eventchef, cateraar van het jaar. Een wedstrijd die plaatsvond in die pre-COVID-periode, als ik het zo mag zeggen, in januari in Hotel Scholterduinen. Daar hadden jullie 10 event-cateringchefs die het tegen elkaar opnamen met een tweeledige opdracht. Dat was enerzijds een vooraf bepaald gerecht klaarmaken en anderzijds ook werken met een verrassingsbok. Ja, dat klopt, absoluut. Dus in Hotel Scholterduinen was zeer geschikt omdat we elk team bestond uit een chef en een assistent. We konden hen daar een eigen kookeiland geven. Dat was zeer belangrijk. En ze kregen dus de dubbele opdracht, zoals je aangaf. Als eerste een voorgerecht te serveren. Het voorgerecht werd bewust, de instructie werd bewust slechts 1 week op voorhand doorgestuurd. Om het eigenlijk zo kort mogelijk te houden. Ze mochten dat gerecht voorbereiden, de voorbereidingen meebrengen. En daarnaast hadden we de instructie gegeven, het moest gemaakt worden volgens het gedachtegoed van de Noordzee-chefs.
Het moest een gerecht zijn met een maximale foodkost van €8 per persoon. En ook in afwerking maximaal 7 handelingen in het bord. Ja, Dus oké. resultaat was schitterend. Zeer hoog niveau. Ah ja, ik wou het net vragen, want het is een eerste editie. Wat is u vooral bijgebleven, opgevallen? Ja, heel opgevallen in de keuken, de sereniteit en de goede organisatie van de teams. En in het bord een zeer, zeer hoog niveau. En ook bij het tweede gerecht, het hoofdgerecht. Het was een warme bereiding ook. Deze bereiding werd gedaan zonder voorbereiding. Dus de chefs kregen 2,5 uur op voorhand een surprise box. Iedereen kreeg evenveel tijd. 2,5 uur voor de mise en place te maken en het gerecht af te werken. Volgens de chronometer. We hadden ook een keukenjury, 3-ledig, om de voorbereiding en de afwerking goed te controleren. Die box, daar zaten allerhande producten in, natuurlijk voldoende om een hoogwaardig gerecht op tafel te zetten. Van groenten, aardappelen, couscous, tot een beetje fruit, zuivelproducten, olijfolie. Als ook 4 vleesgerechten. 4 vleesingrediënten. Daar moest men er verplicht 2 van gebruiken, integreren in hun gerecht en maximaal 3. Dan hadden we ook als regel dat het gerecht maximaal 6 handelingen moest omvatten. En uiteraard tegen de tijdklok netjes 2,5 uur perfect op tafel gebracht worden. Op tafel bij onze 10-ledige proefjury. De jury bestond uit culinaire experten, inspecteurs van Goemio, culinaire journalisten en experts binnen de catering-sector uiteraard. En zij gingen beoordelen op basis van smaak, textuur, cuisson, presentatie, samenhang. Maar ook heel belangrijk, de cateringgeschiktheid. Dus het gerecht moest geschikt zijn voor 250 personen, zodat het ook perfect gebracht kon worden met daar de maximale handeling van 6 bij het dresseren. Ja, beste Frank, voor die Event Catering Chef of the Year was het een nek-aan-nek race, maar u heeft wel een mooie top 3. Absoluut, een schitterende top 3. Laten we eens gaan kijken wie dat zijn. Op de 3e plaats, troisième position. Op de 3e plaats is geëindigd Tom van der Reken van Gourmet Invent. Woe! Proficiat, beste Tom. Alors, naturellement, c'est deuxième position op de 2e plaats. 2e plaats, deuxième, Damien Odissot, Chou de Bruxelles. Félicitations, cher Damien. Alors, mesdames et messieurs, qui remportera ce titre cette année, cher Frank, cette première édition pour le Event Catering Chef of the Year? Wacht, beste Frank, we gaan gewoon kijken samen naar de beelden waar de partner Davigel de winnaar bekend zal maken van die Event Catering Chef of the Year. Kijkt u mee. Wel, wij zijn heel graag partner van deze award, omdat mijn medewerkers zijn gepassioneerde mensen, de cateraars zijn gepassioneerde mensen, ikzelf ben een gepassioneerd mens. Het is fijn dat vandaag die mensen in de spotlight mogen staan, met name omdat we allemaal dezelfde waarden nastreven, het plezier van het fijne moment aan tafel en het lekkere eten. We hebben een heel leuke ervaring gehad. Het was ook een leuke ontdekking om dat te mogen meedoen. Vooral de verrassingsbox was een leuk gegeven. Het was spannend op voorhand wat er allemaal ging inzitten. We hebben geprobeerd om de leukste producten eruit te halen met de meeste uitdaging. En we zijn er ook wel in geslaagd om dat tot een goede eind te brengen. We zouden heel graag de wedstrijd winnen, omdat wij toch proberen in de cateringwereld het verschil te maken op kwaliteitsniveau. Vooral culinair leggen wij de lat voor onszelf heel hoog. En ik denk dat wij wel de kwaliteiten hebben om dat te winnen. De Event Catering Chef of the Year is geworden Davy de Poerk van Sir Catering. De winnaar van de Hij meent dat niet. Event Catering Chef of the Year 2020. Je weet dat goed. Dat is maar in zee toch. 2 keer? Maar is dat echt of niet? Zot. Top. De winnaar van de proefwedstrijd. Dat kan toch niet? Dat kan toch niet? Tim. Ja, wij hè, ja. Well done.
Bravo, bravo Davy de Poork. We wensen hem en natuurlijk de 9 andere deelnemers nog heel veel succes. Alors maintenant, mesdames et messieurs, temps pour un passage aux 3 autres Event Catering Awards qui, comme tous les autres awards, ont été jugés par un jury professionnel indépendant. Et cher Frank, si j'ai bien compris, tous les participants pour ces awards ont dû soumettre un dossier. Klopt, absoluut. Dus alle cateraars konden voor 3 awards een dossier indienen voor deze wedstrijd. Een dossier met beschrijving, foto's, prijsberekeningen en beschrijving van het concept uiteraard. En daar heeft dan een onafhankelijke jury een analyse gemaakt en tot een unanieme stemming overgegaan. Wel, als we het hebben over die 3 Event Catering Awards, welke zijn dat juist? Hoe moet ik dat zien? Want het gaat wel degelijk om de cateraar. Hè? In welke categorieën dan? Ja, dat klopt. Het eerste was de Best Catering Event of the Year. Daar hebben we gekeken wat vonden wij nu echt het beste event qua organisatie en qua basis dat er eigenlijk in zat. Daarnaast hadden we een tweede award, het Innovative Catering Concept of the Year, waar we zijn gaan kijken naar een concept dat een cateraar echt specifiek heeft ontworpen en van een mooi innovatief niveau. En als derde hadden we nog de Healthy Event Caterer of the Year. De titel zegt het zelf, dus we zijn naar de gezondheidsaspecten gaan kijken, waar ook veel creativiteit aan te pas kwam. Wel bedankt, beste Frank, voor deze toch wel duidelijke toelichting. U weet natuurlijk wie de winnaars zijn, maar wij, dames en heren, geven zeer graag het woord aan onze partners Schotfontein, Dines en Unilever om ons te zeggen wie die awards gaan winnen voor Event Catering. Deze award beloont de eventcateraar met het beste event van het jaar, waarbij de beleving uiteraard centraal stond, geselecteerd door de neutrale jury. Wij zijn partner van bij de start van dit cateringproject, omdat we sterk in geloven dat deze sector ook de nodige aandacht verdient. Een Belgisch project ondersteunen met een lokaal Belgisch water is voor ons belangrijk, net als de aandacht voor de sector die dringend in de kijker mag komen te staan. Ik ben Tim van Sir Catering uit Drongen bij Gent. Wij ambiëren eigenlijk topkwaliteit, dus we kiezen bewust voor kwaliteit, geen al te grote events, tot een 400-tal man. Heel veel mensen die uit de gastronomische sector bij ons werken, dus die stap hebben gewaagd om ook in de catering echt een verschil te maken. De klant was We Make You Happy, een bedrijf die ons normaal inhuurt. Nu hebben ze gevraagd van, wil jullie voor ons een event organiseren? Het was heel uniek, Sportpaleis, wat normaal voor heel groot doelpubliek is, werd eigenlijk afgehuurd voor een heel klein select gezelschap van 60 personen. Het was helemaal verduisterd, een lange tafel vol kaarsen en een menu dat echt beleving moest hebben. Als we de award mogen winnen, zou dat een enorme boost en bevestiging zijn voor al het harde werk dat iedereen hier elke dag doet om echt een top gastronomisch niveau in de cateringwereld te serveren. En op dit event was alles aanwezig om dat te bewijzen. De winner van deze award is Sir Catering met Project X. Proficiat. Is het echt of niet? Het is waar, ja, jullie hebben gewonnen. Is dat echt serieus of niet? Dat is echt serieus, ja. Nee? Daarom dat we hier komen filmen. Ja. Wow. Proficiat. Zot. Amai. We zijn gewoon. Proficiat. Het is geen lol, hè? Het is echt cool. Eerst en vooral ongeloofwaardig. Je kunt het niet geloven, maar het is zalig. Ja. We zijn nu 7 jaar bezig en we doen elk jaar ons best. En we denken wel dat we goed bezig zijn, maar dat is een mooie bevestiging. Het is, ja, top hè. Sky is the limit, zeggen we altijd. En we komen nu in de buurt. Ja, Die award staat eigenlijk voor de meest creatieve en innovatieve cateraar van het jaar. Wij zijn partner van deze award omdat innovativiteit en creativiteit bij ons dat wij dat heel hoog in het vaandel dragen en dat dat ook wel strookt met de waarde van Gomio in deze award. J&M Catering is voornamelijk een niche-speler in de event catering.
We hebben ongeveer 105 medewerkers en wij deden in 2019 een 3000-tal evenementen. Ja, naast een aantal creatieve concepten die we heel graag brengen voor onze klanten, is creativiteit gewoon iets dat in alle afdelingen van J&M Catering aanwezig is. Wij proberen op elk evenement met alle elementen te spelen. Decoratie, voeding, het personeel, het licht, de muziek. En dat is waarom ik vind dat wij de award zouden moeten winnen. En de meest innovatieve evenementcateraar van dit jaar is J&M Catering. Het is geen lol, het is echt waar. Echt? Ja, Amai. ja, ik Echt? heb het gewoon. Proficiat. Amai. Ja! Ik heb me zoveel zorgen gemaakt over dat dossier, dat wilde ik echt niet weten. Ja. Echt? Amai. Ja, wij zijn... Ik ben super blij dat ik het nieuws aan mijn collega's ga mogen vertellen. Het is fantastisch om in deze periode zo'n mooi nieuws te kunnen krijgen. En het zal ons alleen maar meer drive te geven om nog beter te doen en nog harder te werken aan de heropstart van onze sector. Deze award wordt dus gegeven aan de eventcateraar of het project die vooral gezondheid voorop stelt. Dus die zich enorm bezighoudt met gezondheid en daar een extra mijl voor loopt. Dus voor ons als Unilever, in dit geval de vegetarische slager, is gezondheid heel belangrijk. En wij merken ook dat er een vraag is naar de vegetarische alternatieven die hand in hand kunnen gaan met het vleesgebruik van de consument en op dit gebied de gezondheid ook van de consument bevordert. Alors, nous avons participé au concours ELSI parce que c'était la suite, pour nous c'était la suite logique de tout ce qu'on avait mis en place et donc ça nous a permis justement de continuer notre progression. Donc nous avons pris effectivement dans nos équipes des nutritionnistes qui calculaient effectivement le repas le plus équilibré possible. On sait bien évidemment que ce qu'on mange et notre santé est intimement lié, donc c'était vraiment notre combat. Alors dans notre dossier, ce qui était vraiment typique, voire atypique par rapport à certainement d'autres dossiers, c'est que nous sommes, je pense, le traiteur, en Belgique certainement, mais peut-être en Europe également, le seul traiteur à effectivement travailler avec sa propre ferme de production. C'est-à-dire que nous avons nos propres élevages d'Angus. Nous avons nos élevages de cochons Mangaliza, qui est une race de très grande qualité, une race hongroise. Et nous avons notre maraîchage, nos apiculteurs. Et donc on peut vraiment garantir la qualité du produit parce qu'en toute transparence, on contrôle effectivement la production. De winnaar dit jaar is Chef Chez Soi. C'est là que je t'embrasse, Steven. Ouais, c'est pas une blague, t'as gagné. Putain, T'as gagné. putain, vraiment, je suis content, quoi. Patrice, Patrice, ta première réaction? Yes et yes. Je voulais vraiment, enfin, je suis ravi. Donc, je suis le porte-parole de tous ces gens qui ont fait que c'était possible. C'était compliqué à mettre en place, mais je voulais remercier tout le monde. Donc, merci à vous tous et je suis vraiment heureux pour eux. Wauw, bravo aan deze 3 winnaars van de eerste mooie editie Chef Chez Soi, J&M Catering en Sir Catering, die 2 titels wegkaapten vandaag. Dus alvast een dikke proficiat. Keep up the good work. En hopelijk zien we ook bij een volgende editie minstens zoveel gemotiveerde inschrijvingen. Alors, mesdames et messieurs, dans notre prochaine séquence, nous allons justement parler du futur des traiteurs événementiels pour laquelle nous avons
invités, 3 orateurs. Je suis contente de pouvoir vous les présenter. Bienvenue Arno Taberry de Food Lovers, Steven Drogers, ook president van Bekas en dan ook nog van het Huis van Wontergem Catering en Feestzalen. Welkom Gregory van Wontergem. Alors peut-être parlons aussi, jetons tout d'abord un coup d'œil rétrospectif sur tout ce qui s'est passé en 2020. Cher Arnaud, comment avez-vous vécu le confinement, le Covid? Qu'avez-vous réalisé? Notre objectif en tant qu'entreprise pour Food Lovers, on a travaillé sur l'outil, on a adapté les propositions que nous faisions. C'était du takeaway, c'était des plats individuels, etc. L'objectif a toujours été de maintenir l'emploi, de faire en sorte que que nos collaborateurs qui étaient là au début le soient également à la fin de la crise. Alors récemment, on a entendu qu'il y avait une lueur d'espoir pour notre secteur, donc ça, on en est très très content et on va continuer à investir là-dedans. Au niveau de l'UPT, au niveau de l'Union des professionnels des traiteurs que je représente, c'était beaucoup de rassurer les membres et plus loin encore, c'était de répondre aux questions, c'était d'essayer de clarifier les informations qui nous venaient au compte-gouttes ou les informations qu'on n'avait pas. C'est aussi pour ça qu'on s'est rapproché de Bekas aussi pour pouvoir avoir une voix commune au niveau du pays, parce que c'est pas toujours facile d'avoir une seule voix dans ce petit pays. Donc voilà, beaucoup de choses qui ont été réalisées et on en prend les fruits aujourd'hui. Steven, inderdaad de vruchten plukken, vooral ook van die samenwerking die jullie gehad hebben met UPT, de Franstalige tegenhanger van Bekas, de Belgium Event Catering Association. Ik hoor daar vooral de leden geruststellen. Laten we het misschien eerst over Bekas hebben. Wat is er allemaal gebeurd tijdens die COVID zeer veel eigenlijk. Hè. Het is hallucinant geweest, denk ik, hè, voor onze leden en voor de sector in het algemeen. Maar van zodra eigenlijk dat COVID uitgebroken is, hè, dat al die evenementen geannuleerd zijn geweest, hebben wij eigenlijk vrij snel een alliantie gesloten met de brede eventsector. Hè. Dus met de mensen van ACC, de event organizers, Febelux, de congresorganisatoren en ook de event suppliers. Dus omdat de event catering daar toch een deel van uitmaakt en omdat we in het begin ook wel ervan bewust waren dat dit iets was dat we niet alleen zouden kunnen dragen. Dus ook daar dat we met de mensen van UPT samenwerken en nog steeds eigenlijk binnen die alliantie om zo de lobby voor de sector te gaan vertegenwoordigen of te gaan voeren. Maar de afgelopen 6 maanden is alles een beetje met ups en downs geweest, zal ik maar zeggen. Ik denk dat iedereen eind juni nog wel ook in gedachten heeft dat er een kleine positievere sfeer was, maar dan met de zogenaamde tweede golf was er toch het klein beetje perspectief dat we hadden, is vrij snel gaan liggen, waarbij dat we nu met de recente versoepelingen misschien toch weer vooruit kunnen kijken. Maar het is een rollercoaster geweest voor onze leden, dat is zeker. En dan kijk ik naar een van die cateraars, vooral feestzalen. Een rollercoaster hoor ik, ups en downs. Hoe hebben jullie dat ervaren? Ja, absoluut. Als ondernemer hebben we natuurlijk in eerste instantie gekeken om onze cash drain tegen te gaan. Hebben we dus onze vaste kosten goed in beeld gebracht. Daar zelfs op onderhandeld dat bepaalde verdoken kosten toch konden beperkt worden. Dan denk ik aan huurgelden voor afvalcontainers tot andere leasingcontracten waar je soms niet bij het stilstaat, dat toch blijft doorlopen. De grootste kost is natuurlijk de medewerkers. Dus die hebben we gelukkig kunnen op technische werkloosheid plaatsen. We beseften wel dat de impact daarvan heel groot is voor onze medewerkers. Die vallen terug op 70% van hun vast loon. Goed, die hebben natuurlijk ook altijd wat overuren, dus een groot impact voor onze medewerkers. Dus we hebben altijd heel nauw in contact gebleven met onze medewerkers. En dan natuurlijk, het belangrijkste is onze klanten. Die gingen er altijd vanuit dat wij meer op de hoogte waren dan hen, terwijl dat eigenlijk soms moeilijk was en de Veiligheidsraad niet altijd even consistent was in hun communicatie. Dus dat was een hele moeilijke periode. Wij als KMO zijn we absoluut geen multinational. We werken toch met een 50-tal vaste werkmensen en hebben een 150-tal vaste flexijobbers. Dus toch een hele poele dat we moesten bijeenhouden, bij manier van spreken.
Naar onze klanten toe was het belangrijk dat er geen cash drain was van voorschotten en dergelijke. Dus moesten we die mensen vooral geruststellen dat we ons heel flexibel opstelden voor feesten te verplaatsen en inventief te zijn naar de oplossingen, naar de toekomst. En inderdaad, in juni was er wat gevoel van het kan lichtjes herstarten. Dan hebben we eigenlijk onze salesmensen terug volledig teruggeroepen om de feesten voor te bereiden van de maand augustus. Ja, dat is dan volledig in het water gevallen, omdat dan die beperking werd tot 10 personen. Dus ja, dat was wel even een hele grote domper. Ik heb mij dan ook persoonlijk beginnen engageren en wat lobbywerk beginnen doen. Ondertussen gaat er ook een aparte kamer komen in Horeca Vlaanderen, specifiek voor feestzalen en cateraars, omdat daar op vandaag een heel groot gebrek aan was. Iedereen was taken by surprise dat restaurants open mogen en er plots feestzalen daar werden van afgescheiden en de cateraars. Maar goed, ons lobbywerk heeft geloond. Recentelijk krijgen we meer perspectief. Dat gaat heel belangrijk zijn voor onze medewerkers. Wij hebben tijdens de lockdown in september een pop-up opgestart. We hebben dat vooral gedaan om onze vaste medewerkers terug aan het werk te krijgen. Dus maar nu hebben we meer perspectief en daar kijken we heel hard naar uit. Ja, ik hoor toch ook wel wat positieve dingen die u heeft kunnen realiseren. Alors, cher Arnaud, si on parle du futur à court terme ou à long terme, comment voyez-vous les choses? Alors aujourd'hui, on a l'envie de travailler, on a la possibilité de travailler. Le plus gros du travail va être de convaincre nos clients de nous faire confiance, de revenir. Je pense que c'est ça vraiment le plus gros du travail va être ça, parce que certaines choses les règles sont pas encore très claires, enfin se clarifient au fur et à mesure, et on a de nos clients au téléphone tous les jours qui nous demandent plus de détails encore. Mais c'est vraiment de nouveau le rassurer, tout le côté sain et sanitaire de la protection que nous pouvons leur apporter. C'est pas parce qu'on peut organiser des événements que réellement on en fera. Voilà, c'est de nouveau un échange qu'il y a avec nos clients. Et puis tout doucement, c'est de faire retourner la machine de manière régulière pour probablement augmenter la taille des événements de plus en plus, pour reprendre en effet un rythme normal qu'on estime aujourd'hui probablement au deuxième, troisième trimestre de 2021. Je pense qu'il y a une grande attente du vaccin, que sans vaccin, les grandes entreprises, les grands clients ne voudront pas faire des fêtes ou rassembler les gens, ou pas comme ils le faisaient avant. On a quand même annulé des événements internationaux. Bruxelles est quand même une plaque tournante. La Belgique est une plaque tournante européenne pour les événements, pour les rassemblements. Et il y en a beaucoup qui ont été annulés. Maintenant, on peut organiser des fêtes. Qu'en est-il des voyages? Est-ce que les clients peuvent inviter eux-mêmes des clients internationaux? Donc tout ça va s'affiner. Et je pense que d'ici probablement milieu de l'année prochaine, on sera de plus clair. On aura quand même déjà plus d'un an de recul. On sait comment fonctionne cette maladie maintenant aussi. Les médecins sont beaucoup plus précis également. Donc on peut espérer, même si ce ne sera jamais le cas, un retour à une certaine normalité, je dirais mi-2021. Ce sont des bonnes remarques. Des questions que je vais poser à notre économe, M. Koendelus, qui viendra plus tard. Merci beaucoup, Arnaud. Steven, ja, hoe zie jij het inderdaad ook tweede semester, derde semester, als je kijkt naar de toekomst, korte, lange termijn? Ja, ik denk dat Arnaud correct ook daar het onderscheid maakt. Kijk, het landschap van eventcatering is vrij divers. Hè. We spreken over feestzalen, we spreken over zeer kwalitatieve kleinere eventcateraars, maar uiteraard ook een aantal zeer mooie grote eventcateraars, waaronder een aantal van onze leden, die het echt moeten hebben van grote, al dan niet internationale evenementen. Ik denk daar, de bedrijven zijn daar zeer duidelijk in. Daar is een policy, no vaccine, no party. Dat heb ik al verschillende keer gehoord. Wat niet wil zeggen dat er een andere manier is waarbij dat eventcatering of catering in zijn algemeenheid ook zijn plaats heeft. Dus wat dat betreft denk ik op lange termijn dat een periode zal zijn die we zullen moeten overbruggen. Maar we hebben ook gezien in de laatste 6 maanden dat onze eventcateraars in staat zijn om dat te doen. Er is enorm veel creativiteit, flexibiliteit ook. En eigenlijk krijgen eventcateraars de kans, door middel van pop-up restaurants, Gregory heeft er ook een. Er zijn heel veel leden van ons ook die op die manier
aan het werk zijn gegaan, waarbij dat het grote publiek ook ziet van wauw, dit is echt dit is iets wat we nog niet kennen. En ik vermoed ook wel dat we op korte termijn daar ook de vruchten gaan plukken. En zeker wat betreft de private events en in kleinere groepen, zoals Arnaud het ook terecht aangeeft, na 6 maanden vinden wij een manier om daarmee om te gaan. En zullen we op korte termijn absoluut wel weer terug aan het werk kunnen gaan. Maar het zal nog even wachten worden totdat we echt weer de grote evenementen gaan kunnen doen. Nog heel eventjes geduld dus voor de lange termijn, Gregory. U gaf daarnet al heel wat positieve verhalen aan. Ik hoor ook die pub-up. Is dat iets wat u misschien gaat blijven meenemen? Zijn er dingen die jullie geleerd hebben in deze periode, die jullie op lange termijn gaan? Absoluut. Het is wel zo dat wij inderdaad actief zijn in verschillende sectoren van de horeca. We doen feestzalen, we doen ook catering in partnerlocaties, catering bij bedrijven. We voelen dat eigenlijk in de particuliere markt, dus vooral dan de huwelijksfeesten, familiefeesten, gaat het echt een opluchting zijn dat er terug perspectief komt. Die mensen staan te popelen om hun feest alsnog te kunnen laten doorgaan. Dus daar denk ik dat zeker gaat een nieuwe relance betekenen. Wat B2B betreft gaat er zeker nog wat terughoudendheid zijn en zal het aan ons zijn om te bewijzen dat het toch COVID-proof kan. Want ik voel wel aan medewerkers en aan mensen dat er wel bereidwilligheid is en nood is aan een keer samenkomen met collega's en met vrienden rond elkaar. Dus we zijn ervan overtuigd dat inderdaad midden volgend jaar dat in het West-Vlaamse zegt dat het een boerenjaar wordt. Ah, voilà. Het is ons allemaal gegund. Jullie ook trouwens, hè. Een boerenjaar. Alors, cher Arnaud, peut-être encore une petite question. On en parlait avec les cuisines collectivités. C'est que les tendances qui étaient déjà là, petit à petit, ont vraiment accéléré, hein, grâce au Covid ou comment? Alors, il y a deux choses dans les tendances. On en discutait plus tôt aussi, c'est ce côté environnemental. Alors, il y a eu vraiment une césure. Au début de la crise, tout devait être individualisé. Donc on a pris les premiers packaging qui étaient disponibles, c'est-à-dire du plastique, c'est-à-dire du papier plastifié, c'est-à-dire de l'aluminium. Et puis au fur et à mesure, il y a une conscientisation aussi de nos clients qui demandent des plats individuels, oui, mais en carton biodégradable. On a trouvé des plastiques en sucre de canne. On a trouvé un certain nombre de propositions sur le marché qui rentrent dans cette configuration-là, de l'environnement, de la santé. On veut arrêter de polluer. Je suis personnellement choqué de voir le nombre de masques par terre. Je ne comprends pas comment pendant cette période-ci, alors qu'on a eu des manifestations pour le climat, etc., les gens jettent ça sur la rue. Pour les événements, en ce qui concerne la gestion des événements, il y a clairement des trends de poubelles séparées, encore plus séparées, avec des composts qui se mettent. Les gens ont travaillé dans leur jardin pendant ce confinement. Les gens ont commencé à faire des composts, à planter leurs propres légumes. Donc oui, on s'est vraiment rendu compte que les gens ont repris goût aux bonnes choses et à nous de continuer à leur proposer ça dans leurs événements privés et professionnels également. Een très bonne idee. Steven, misschien nog een laatste korte vraag. Als je het kon samenvatten, welke kansen zie je voor de catering-sector, event-catering? Kansen? Ik denk, zoals Gregory terecht aanhaalt, ik denk dat iedere event-cateraar wel gezien heeft dat er heel veel evenementen verplaatsen naar volgend jaar. Dus dat we hoopvol zijn naar volgend jaar toe. Nu, met Bekas is een kwaliteitslabel. We werken met evenementen. Net bij de uitbraak van COVID was ons laatste evenement ging over duurzaamheid. De trends die er eigenlijk al waren, zijn enorm versneld. En ik denk dat door de flexibiliteit en de creativiteit die dat gewoon in het DNA van een event-cateraar zit, dat we daar heel snel op gaan kunnen inspelen. En laat ons ook niet vergeten dat event-catering belangrijk is voor het sociaal weefsel. Wij verbinden mensen en mensen willen graag samenkomen en het liefst door iets te eten en te drinken. En ik denk dat onze sector daar ideaal voor gemaakt is om dat te faciliteren. Ik stel voor dat we in de toekomst zoveel mogelijk gaan verbinden. Dank jullie wel, heren, voor dit fantastisch inspirerend gesprek met toch heel wat rake punten die ik gehoord heb. Dus ik hoop ook dat we jullie met dit gesprek hebben kunnen inspireren en toch ook wel een positieve boodschap hebben kunnen brengen voor de event catering, korte en lange termijn.
Na het panelgesprek over de toekomst van eventcatering en feestlocaties is het tijd om het te hebben over de toekomst tout court. En daarvoor heb ik het genoegen om de hoofdeconoom BNP Paribas Fortis, de heer Koen Deleus, in de studio te hebben. Ik weet dat hij fan is van levenslang en duaal leren, dat hij verschillende boeken schreef, waaronder het meest recente Een winnaarseconomie. Wel, die winnaarsmentaliteit die deelt hij nu met ons. Covid of niet. Alors, cher Koen, tout d'abord, soyez le bienvenu ici en studio Goemio. Nous allons parler du futur. Tout court, le futur, l'économie, qu'est-ce qui se passe? Wat kan u zeggen over het algemeen beeld van onze economie? Is het even erg als de vorige recessie? Hoe moeten we dat zien? Wel, als we naar deze klap krijgen, dan moeten we toch zeggen dat deze klap veel groter is geweest dan tijdens de vorige crisis. Het is ineens een standstill geweest. Eigenlijk is deze klap zelfs groter dan de grote depressie van de jaren 30. Dus die klap is gewoon enorm geweest. Dus ik denk hoe dat we deze recessie moeten zien, is een beetje zoals, je kent misschien het embleem van Nike, de Nike swoosh. Ja. Dus je gaat heel steil naar beneden en dan ga je naar boven en dan gaat zo'n heel lang uitgestrekt herstel zijn. Ik denk dat dit zo'n beetje de vorm weergeeft van de crisis. Nu, u spreekt wel over herstel, dus dat stelt mij enigszins al gerust. Er is wel een positieve noot, een positieve boodschap. Zeker. Ik denk zeker in het derde kwartaal dat we daar al een zeer sterke groei hebben gekend. Nu natuurlijk gaat die doorgezet worden. We moeten absoluut vermijden dat we opnieuw in een lockdown zitten. Maar ik denk dat heel veel sectoren eigenlijk al terug op een niveau zitten van ergens februari, maart. Natuurlijk, er is een heel groot verschil tussen de ene en de andere sector. Ja. Normaal gezien zijn het vooral de industriële sectoren die geraakt worden. Nu zijn het vooral de face-to-face sectoren. Dienstensectoren, horeca, catering, maar ook de reissector. Dus dat herstel hangt echt wel af van sector tot sector. Als we het dan gaan hebben over het herstel en de verschillende sectoren, ja, dan kan natuurlijk een vaccin de oplossing bieden. Hoe staat u daar tegenover? Welke info kan u ons daarover meegeven? Wel, ik denk dat inderdaad dat om terug naar een normalisering te gaan, je hebt twee manieren. Ofwel ga je naar een gewone normalisering en dat komt dan omdat je nieuwe medicijnen hebt, waardoor dat we, wanneer dat we in de kliniek liggen, weten dat we niet gaan sterven. Nieuwe medicijnen worden constant gevonden tegen COVID. Of er is een echt effectief vaccin. Nu, als we kijken bijvoorbeeld naar een studie van McKinsey, dan zeggen zij, oké, normaal gezien zou zo'n vaccin er ergens moeten zijn tegen tweede kwartaal 2021 uitrollen. En dan heb je eigenlijk eind derde kwartaal 2021 normalisering. Maar het kan natuurlijk ook zijn, als we goede medicijnen vinden om COVID onder controle te houden, ervoor zorgen dat we niet te ziek worden, dat we naar een normale situatie gaan van leven, waarbij dat we terug gaan reizen, waarbij we terug catering, waarbij we terug gewoon naar restaurant gaan, dat we daar ergens rond het eerste kwartaal, tweede kwartaal van 2021 zitten. Ja, dat vind ik zelf al een hele positieve boodschap. Met onze panelleden, daar straks hadden we het ook over niet het nieuwe normaal, maar het tijdelijke abnormaal. Als we toch gaan kijken op die lange termijn, werd daar bijvoorbeeld ook het thuiswerken aangehaald. Zijn er volgens u bepaalde zaken die we van die COVID-periode gaan ophouden, structureel op lange termijn, die we gaan houden, behouden? Ja, wel, ik denk dat inderdaad wel, en thuiswerk is daar een heel goed voorbeeld van. We waren daar in België een beetje een achterblijver. In Nederland bijvoorbeeld was thuiswerk al serieus ingeburgerd. 32% van de werknemers deden thuiswerk af en toe. In België 16%. Nu is België heeft een heel zware inhaalbeweging gedaan, moest wel. Maar wat zie je? Dat thuiswerk, dat toch ook niet het walhalla is. Dat er ook problemen zijn. Er zijn geen sociale contacten. Je kan niet aan koffiemachines met iemand gaan praten, nieuwe ideeën opdoen. Dus ik denk dat die doembeelden waarbij dat we zegt, ja, we gaan doembeelden voor de catering-sector, dan waar men zegt van we gaan echt veel meer gaan van thuis gaan werken. Ik denk dat dat echt wel doembeelden zijn. Ik denk dat we inderdaad wel anders gaan werken, bijvoorbeeld bij BNP Paribas Fortis. Als het mogelijk is, zullen we 1 week thuis en 1 week op het werk gaan werken. Maar dan zal er natuurlijk nog altijd wel catering, bedrijfsrestaurants nodig zijn voor de mensen die dan op het werk zitten. Dus ik denk dat er structurele veranderingen zijn, maar het zal niet dramatisch zijn. En ik denk vooral eenmaal dat we naar die normalisering gaan, dat dan de mensen gaan feesten als de beesten en dat jullie dan echt wel klaar zullen moeten staan om een heel jaar al die feesten te kunnen cateren, te kunnen begeleiden. Nu, als u het heeft over bepaalde trends, er werd ook aangehaald. Hè. Men was al bezig met telewerken, men was al bezig met digitalisering. COVID heeft dat alleen maar versneld. Zijn er nog zo trends waarvan u zegt, inderdaad, we zien dat die veel sneller
evolueren dankzij COVID? Ja, het is natuurlijk ook zo. Je hebt lange termijn trends, klimaat en dergelijke meer, waar meer en meer rekening mee wordt gehouden. Dat wil dus ook zeggen dat we zakenreizen, waarbij dat we vandaag even vertrekken naar Barcelona en dezelfde dag teruggaan, ja, dat gaat niet meer, dat is niet meer van deze wereld. Daar zien we ook dat daar een structureel naar een ander leven gaan. Mobiliteit zal ook een hele andere manier zijn. We hebben vandaag gezien dat we inderdaad met dat telewerk, dat we toch wel een ideale combinatie kunnen hebben van deels thuiswerken, deels naar het werk gaan. En we kunnen dan ook op een veel mooiere manier naar het werk gaan, misschien met de fiets en dergelijke meer. Dus er zijn trends die al ingezet waren, zeker klimaat, zeker telewerk, die zijn nu versneld. En ja, ik denk dat daar heel wat positieve boodschappen bij te krijgen zijn. En voor bedrijven is het vooral, als je die trend ziet, pas je daarop aan, wees daar creatief mee en dan ga je daar je voordeel bij doen. J'ai quand même entendu pas mal d'avantages aussi de ce confinement et cette période Covid. Également, un message positif que vous donnez pour 2021. Quel serait votre message final pour les gens qui regardent en fait ce webinaire, qui nous suivent? Wat zou uw finale positieve boodschap kunnen zijn? Is het probeer te overleven, probeer die periode te overbruggen, want er komt verbetering? Nee, maar ik denk dat het inderdaad de boodschap is. Ik ga dat niet ontkennen, het is een heel moeilijke periode, zeker voor bepaalde sectoren zoals de catering. Maar er komt ongetwijfeld beterschap aan. Probeer creatief te zijn tijdens die overbruggingsperiode. Probeer ook alle kosten heel zwaar onder controle te hebben, want het is vandaag natuurlijk dat je ook inderdaad op die kosten kan gaan werken, waardoor dat je lean en mean klaar staat wanneer dat die ongetwijfeld die heropleving in het eerste, tweede kwartaal van 2021 voor de deur staat. Dan hoop ik dat ik u terug in de studio mag uitnodigen, maar met een gigantisch live publiek. Dank je wel, beste Koen, voor dit interessante gesprek en vooral ook de positieve boodschap die u gebracht heeft voor de sector. Dank je wel. Dank u. Voilà, mesdames et messieurs, nous touchons à la fin de ce webinaire. J'espère que vous avez appris des choses passionnantes et utiles, que vous êtes prêts, vous et vos équipes, pour les challenges qui vous attendent. Alors, je voudrais remercier tous les orateurs, je voudrais remercier les partenaires et le plus important, vous qui êtes là en ligne. Dus dankjewel aan alle partners, sprekers en het andere belangrijkste, jullie die hier online aanwezig zijn. En over online gesproken, de inhoud en de gids, die komen zo dadelijk ook online. Ik zou willen afsluiten door te zeggen dat ik denk dat GoMio met jullie professionele aanpak zeker een winnend koppel zullen zijn voor de toekomst. So stay safe, stay healthy, boost your business, surf on your success and make life tasty. Bye bye.